Hoi Quickboysers, net als opnieuw. Hoi Quickboysers, hier een nieuwe gast, Chima. Chima, vertel, wat zijn je verwachtingen, waar kom je vandaan en wat verwacht... Oh, oh. Hoi Quickboysers, hierbij weer een van de eerste gasten, vandaag Chima. Chima, vertel, wie ben je, waar kom je vandaan en wat zijn je verwachtingen dit jaar? Nou, mijn naam is Chima Bos, moet ik hem nou zelf vast houden? Ik hou hem vast, joh. Hou hem zelf vasthouden, hoor. Wil je hem zelf vasthouden? Nee. Ik dacht, die geeft wil je dat open. Ik hem overnieuw doe? Hoi Quickboysers. Hierbij een nieuwe gast, Chima. Chima, vertel. Hoe oud ben je? Waar kom je vandaan? En wat zijn je verwachtingen? Nou, mijn naam is Chima. 22 jaar. Verwachtingen zijn natuurlijk om een mooi seizoen van te maken. En uiteindelijk is het doel ook om te promoveren. En om hier en daar een assistje mee te pikken, dat zou ik zeker een doel. Oké, en wat zijn je persoonlijke verwachtingen? Persoonlijke verwachtingen zei ik, zoals ik al zei, een assist hier en daar een mooi seizoen van maken. Sowieso een basisplaats neem ik ook aan. Voor welke posities ben je in aanmerking gekomen? Ik ben rechtsback, dus het doel is om daar ook te gaan spelen. Oké, en verder, wat weet je allemaal van de club? Wat ik weet van de club is, vorig jaar hebben ze het goed gedaan. Laatst tegen het einde van het seizoen een beetje minder, maar daarvoor zat ze dichtbij. Dus dit jaar willen we het nog iets beter gaan doen en zo promoveren. En zoals je ziet, mooi gelegen. Ja, dat is een beetje. Oké, en afgelopen jaar ben je met Ajax gepromoveerd. Ja. Die gaan we dit jaar weer tegenkomen. Ja. Wat verwacht je daarvan, van die wedstrijden? Ja, nu ik hier ben, denk ik wel dat we gaan winnen. Ik denk gewoon dat het een mooie pot was, maar we gaan het zien. Oké, en verder, hoe ben je eigenlijk bij Quickboys gekomen? Ik ben tegen het einde van het seizoen benaderd. En toen is het eigenlijk allemaal best wel snel tot stand gekomen. En, toen was ik hier en het voelde goed. En eindstand, nu ben ik hier. Ja. Oké, dankjewel en we gaan nog veel van hem zien.